Weegwacht Wouter met een vlogje over nachtdiensten. De grootste angst van veel mensen is natuurlijk om midden in de nacht stil te vallen met je auto op de snelweg of in de polder. Alleen maar ongure types en criminelen, levensgevaarlijk. Maar gelukkig, niets is minder waar. Ik heb bij mijn nachtdiensten alleen maar gezellige en ontroerende verhalen. Eerst naar een bekend pretpark in Kaatsheuvel. Mark, wat is er gebeurd? Wat doet er? Wat is er dan gebeurd? De as is gebroken. De as gebroken? Hoe kan dat dan? Geen idee. Omdat mijn vader te hard. Kom door hem daar. Reed je vader te hard? Kom door hem daar. Ik stond stil. Met stilstaan kan een as toch niet kapot? Nee. En nu dan? Ja, en nou dan hebben we geen friet. Bij het volgende pechgeval word ik getrakteerd op een kopje thee. En dat is niet zomaar. Maar wat heeft u meegemaakt dan? Nou, ik was onderweg richting Den Haag. Ik kreeg dus een lekke band. En ik moest hem op de vluchtrook zetten. Ik was net aan het bellen van wat moet ik doen. Eerst belde ik mijn man in paniek. En opeens staat er een bus van de ANWB achter me. Bleek dus dat het een meneer was die klaar was met werken. En die vond dat ik op een heel gevaarlijk punt stond. En die mij meteen dus heeft geholpen. We kregen dekens om ons heen, helemaal veilig. Ja, dat verhaal vergeet ik dus nooit meer. Dat is 2 jaar geleden. En daarom heeft ANWB echt een speciaal plekje in mijn hart. Serieus. En van deze actie op de A2 krijg ik het zelf ook een beetje warm. Langs de A2 met pech. Oh ja. En dan stoppen er opeens mensen met hamburgers voor de kinderen. Omdat ze ons de andere kant op hadden zien langsrijden. En toen gingen de kinderen en dachten ze, oh, dat is zielig. Nou, toen kwamen ze met hamburgers. Ja. En deze vriendelijke meneer vond ik op de A2 met een kapotte versnellingsbak. Ik was al van plan om een nieuwe auto te kopen, dus dat gaan we gewoon een paar maanden eerder doen. Dus breng me naar de sloop en dan ga ik naar de Weet u het zeker? Ja, ik weet heel zeker. Waarom dan? Waarom moet hij naar de sloop? Ah, want eenmaal doen ze normaal. Kijk, hij heeft nou 300.000 kilometer gereden. Het is een Japanse auto. Ik heb er echt nooit gedoe mee gehad. Maar ja, het houdt een keer op. Ik ben gezond. Ik heb alles wat mijn hartje begeert. Het is alleen maar een auto. Het zijn alleen maar 4 wielen. Het brengt mij van A naar B. Ik ben gezond, ik blijf gezond, dus ik ga door met feestvieren. Nieuwe! Nog maar 30 kilometer!